Tot nu toe moest je ervoor naar Den Haag. Maar vanaf maandag kan je ook in Middelburg terecht voor het grootste oorlogsarchief van Nederland. Met daarin veel gevoelige informatie. In veel families is jarenlang gezwegen. Het stigma fouten in de oorlog achtervolgt mensen tot op de dag van vandaag. En verder in deze uitzending. Carnavalsverenigingen willen niet meer met hun spullen slepen. En Zeeland is een kampioen rijker. Goedenavond. Het is het grootste en ook meest beladen oorlogsarchief van Nederland. Het Centraal Archief Bijzondere Rechtspleging. Het archief, met daarin documenten over mensen die verdacht werden van collaboratie met de Duitse bezetter, is vanaf maandag ook in het Zeeuws Archief digitaal te doorzoeken. Dat betekent dat je niet langer naar Den Haag moet om de stukken in te zien. In de oorlogsjaren hebben veel Zeeuwen samengewerkt met de nazi's. Na de bevrijding zijn al die grote en kleine collaborateurs onderzocht en berecht. Het archief met alle processtukken is nu 80 jaar na de oorlog voor familieleden en voor onderzoekers openbaar. Dat is een archief waar dossiers in zitten van mensen die na de Tweede Wereldoorlog werden verdacht van collaboratie met de Duitse bezetter. Die dossiers die zijn gevormd, die variëren heel erg. Van alleen een onderzoek of tot rechtsvervolging. En dat is, er zitten getuigenverklaringen in, er kunnen dagboekfragmenten in zitten, soms een foto en verslagen van de rechtbank. Het is een archief met heel gevoelige informatie. In veel families is jarenlang gezwegen. Het stigma fouten in de oorlog achtervolgt mensen tot op de dag van vandaag. Er zijn daarom nog heel veel vragen. Wat deed die grootouder in de oorlog en die oudoom precies? En wie heeft de onderduikers bij ons in het dorp verraden? Met de openstelling van dit archief komen de antwoorden op al die vragen nu los. Nou, als je op zoek bent naar meer informatie over je familie, als je weet dat er verhalen zijn, maar niet precies weet wat er gebeurd is, dan kan het zijn dat je hier meer informatie vindt. En dat kan natuurlijk heel erg fijn zijn om te weten wat er in jouw familie is gebeurd, wat er zich heeft afgespeeld, of in jouw straat of dorp. Op 2 beveiligde computers in het Zeeuws Archief kan een deel van de stukken worden ingezien. Niet iedereen kan erin grasduinen, enkel familieleden en onderzoekers krijgen toestemming. Maaike Doornbos zoekt op haar achternaam en vertelt. Een procesverbaal, een stuk van een advocaat. Dus het is wel lastig om... je krijgt een eerste verhaaltje, een dossier van wie het is. En dan een uittreksel van wat je kan lezen. Oh, iemand moet terechtstaan voor het tribunaal. Het is heel interessant. Ik word er wel nieuwsgierig van. Ja, ik zou graag verder willen kijken. Dat een groot deel van het oorlogsarchief nu in Middelburg is te doorzoeken, is te danken aan een unieke samenwerking met het Nationaal Archief in Den Haag. Het is heel bijzonder dat dat hier nu kan, vanaf half februari. Het is echt een kans voor mensen die niet naar Den Haag kunnen om hier scans in te zien. Dus heel fijn. Er is heel veel animo om in de dossiers te kijken. De aanvragen lopen binnen hier bij het Zeeuws Archief in Middelburg. Maar hier is niet alles te zien, alleen het deel van het archief dat al is gedigitaliseerd. Voor alle andere dossiers moeten mensen toch naar Den Haag, naar het Nationaal Archief. En ook daar loopt het storm. De komende tijd zullen dus veel onopgehelderde vragen een antwoord krijgen. Een meerderheid van Provinciale Staten lijkt achter het afkeuren van dubbele politieke functies binnen de regionale politiek te staan. Een poging van de Partij van Zeeland om het beteugelen van dubbelfuncties tegen te houden kreeg weinig steun. Frans van Babijn, fractievoorzitter van de Partij voor Zeeland, vindt dat die dubbele petten gewoon mogen. Mensen met dubbelfuncties zijn gewoon overal democratisch gekozen. Het mag conform de wet en het is niet aan deze betrokkenen om dit te wijzigen. Dat is gewoon juridisch onhoudbaar. Maar een meerderheid in Provinciale Staten is het niet met hem eens en hekelen juist de dubbele functies van de leden van de Partij voor Zeeland. Ik moet zeggen dat ik eigenlijk wel een klein beetje schrik van deze motie en dan voornamelijk de partij die deze indient.
Omdat het voornamelijk binnen die partij speelt. En ze dan zelf gaan ageren tegen artikel 1.9. En ik kan me niet helemaal onttrekken aan de indruk dat er misschien op dit moment enige sprake is van eigen belang bij deze partij. Zeer onterecht. Nogmaals, mensen met dubbelfuncties zetten zich al jaren in en worden hier op een hele vreemde wijze weggezet als zijnde niet integer. Eind van de maand worden de dubbele petten besproken in een commissievergadering. De voedselbank Walcheren heeft de openingstijden verruimd omdat het aantal gezinnen dat hulp nodig heeft fors is gegroeid. In een jaar tijd zijn er ruim 100 gezinnen bijgekomen. En zo'n grote stijging hebben ze in hun geschiedenis niet eerder meegemaakt. De afgelopen week zijn er ook weer 10 aanmeldingen extra bijgekomen. Dat verklaar en beloof ik. Danielle de Klerk uit Oostburg is beëdigd als gedeputeerde voor de VVD. Ze volgt daarmee Dick van de Velde op, die met pensioen is. De Klerk was fractievoorzitter voor de VVD in Provinciale Staten en is nu de enige vrouw in het college van gedeputeerde staten. Met haar komst wordt Zeeuws-Vlaanderen door 4 van de 6 leden van gedeputeerde staten vertegenwoordigd. Nog iets meer dan een week en dan barst het carnaval op veel plekken in Zeeland weer los. Op dit moment wordt de laatste hand gelegd aan de carnavalswagens. In Zeeuws-Vlaanderen gebeurt het in grote permanente loodsen die het hele jaar door kunnen worden gebruikt. Op de Bevelanden in boerenschuren die de verenigingen na carnaval weer moeten verlaten. Zoals bijvoorbeeld in Leeuwendorp. De bouwgroepen van de carnavalsverenigingen zijn nog allemaal druk bezig om alles op tijd af te krijgen. Zoals hier in Leeuwendorp waar ze nog in een boerenschuur aan het werk zijn. Dat heeft zeker zijn charme en daarom moet je dat ook zomaar niet loslaten. Want als je zegt van kijk, je kunt gedurende de bouwtijd kun je bij een boer terecht, dan is dat hartstikke leuk. Maar het gaat er met name om dat je daarna dus gewoon met het materiaal wat je moet bewaren, dat je dat ergens centraal op kunt slaan. En hoef je daar die boer niet mee te belasten. En dat kweekt misschien ook weer meer sympathie om tegen dat een boer zegt, nou dan kun je bij mij terecht wel om te bouwen. Om die bouwmaterialen gedurende het jaar op te slaan is er de wens om een opslagplek in Leeuwendorp neer te zetten. Nou, met die centrale loods kun je dus gewoon gedurende het jaar dat je dus niet bouwt, kun je dus de vaste materialen die je dus gewoon bewaart, die kun je daar met z'n allen daarin opslaan als collega's, verenigingen. Maar in die loods kunnen ook de spullen liggen, bijvoorbeeld van de speeltuinvereniging en van de EHBO. Er zijn het wielencomité die wat spullen hebben. En dan heb je feitelijk een soort dorpsloods, zeg maar, met de opslag van het materiaal, waarmee op het dorp gewoon de activiteiten gewoon allemaal in stand gehouden worden. Bouwen in een boerenschuur doen de kraaienpikkers dus graag. De bouwplekken zelf bij die boeren, daar zijn ze nog ontzettend blij mee. En de boeren, die moet je daarin ook echt waarderen dat ze dat willen doen. Maar het gaat met name om die opslag. En wie weet dat het een groeimodel is naar de toekomst toe met die andere 2 dorpen. Nou, waar ze in de zak van Zuid-Beveland nog problemen hebben om een vaste plek te vinden, hebben ze dat hier in Walswoerde voor elkaar gekregen. Hier staat een loods gebouwd door de gemeente waar 6 verenigingen gebruik van maken sinds 2024. Ja, dat heeft heel wat goed en aardig gehad. Vooral veel samenwerken met de verenigingen en met de gemeente. En uiteindelijk zijn we hartstikke blij met het resultaat. Hoe ging dat nou vroeger? Vroeger waren de verenigingen bij die echt een soort nomade bestaan hadden. Die wisten wel 1 jaar waar ze zaten, maar niet het volgende jaar. Was gewoon geen wenselijke situatie. Bij boeren in de schuur? Bij boeren in de schuur werd alsmaar moeilijker. Regelgeving, verzekeringen. Natuurlijk, komen er ook steeds minder. Dus dit is echt wel een uitkomst. Dus dit is wel belangrijk om opslag te hebben in zo'n loods als hier? Er liggen ook voor buurtverenigingen liggen er hier spullen klaar. En inderdaad, iets kunnen laten liggen nadat je bezig bent geweest is gewoon belangrijk. Dan zijn we hier bij carnavalsvereniging De Koreanen. Maar er zijn nog 5 andere carnavalsverenigingen die hier gebruik maken van deze plek. Is er nou ook meer contact onderling? Nee, absoluut. Er is veel meer samenwerking onderling. Het is echt zorgen dat je allemaal elkaar helpt. En er worden ook samen dingen georganiseerd. Dus nee, het is absoluut een goede zet om ze zo bij elkaar te krijgen. De gemeente Vlissingen wil onderzoeken of er een natuurbegraafplaats kan komen in de gemeente. Dat zegt wethouder Koen Bertijn naar aanleiding van een petitie over dit onderwerp. De petitie is ruim 400 keer ondertekend. De initiatiefnemers zien het Nollebos als geschikte plek, maar daarover is de gemeente nog terughoudend. En waarnemend burgemeester Frank Weerwind van Terneuzen moet zijn huis uit. Hij woonde sinds een paar weken in Filipijnen, maar de woning die de gemeente voor hem had uitgezocht blijkt niet langdurig te mogen verhuurd. Hij moet nu dus verhuizen.
Weerwind blijft een jaar in Terneuzen en volgde Erik van Merrienboer op. Die vertrok omdat hij het niet eens was met de besluitvorming over een asielzoekerscentrum in het voormalige Neckerman-gebouw. In Zeeland heeft er een Nederlands kampioen bij. Food-influencer Art-Jan Westraten uit Goes is niet alleen een TikTok-hit. Door zijn zelfverzonnen recept waarbij hij beenham met mango combineert, mag hij zichzelf nu ook landskampioen broodbeleggen noemen. Het is niet dat je er vanaf kind af aan al van droomt van ik wil later Nederlands kampioen broodje bouwen worden. Maar toen ik die wedstrijd zag, toen dacht ik wel, ja, dit is leuk om aan mee te doen. En dat ik heb gewonnen is natuurlijk des te leuker. Art-Jan overtuigde de jury met zijn beenhambeuker. Een broodje met groente, mango, een heel pakje beenham. Allemaal ja, het hele pakje. En tortilla chips. Het bleek genoeg voor de winst. Je bent Nederlands kampioen, hè? Ja, dat is... Dat zijn er niet veel, hoor. Nee. Ja, kijk, ze zijn nu aan het schaatsen op de Olympische Spelen, maar hier heb je er ook gewoon in zitten. Dat Art-Jan goed kan koken was al bekend. Dagelijks deelt hij kookfilmpjes op sociale media. En die worden tienduizenden keren bekeken. Ik begin mijn video's eigenlijk altijd met 2 zinnen die op elkaar rijmen. Ja. Wat zou je dan bij deze doen? Ja, het leven wordt alleen maar leuker met een lekkere beenhambeuker. Of je moet een flinke vleeseter zijn. Wil je dit broodje opkrijgen zonder maagpijn? De vergrijzing die was goed zichtbaar vandaag. Het was bevolkt met perioden lichte regen en motregen die elkaar opvolgden bij temperaturen tussen de 7 en 9 graden. Morgen een groot verschil met zonnige perioden en zachte weer bij temperaturen tot 12 graden. Zondag wordt dan weer wat minder met bewolking en maximaal 9 graden. En tot zover deze Zeeland van vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws via de sociale media, de app of oproepzeeland.nl. De keuze is wat dat betreft reuze. Een fijne avond voor nu, een goed weekend en graag tot morgen.